zitten in Westendorf. Heb je de hele fanclub meegenomen? Ik probeer ook nog te slapen hier, maar dit is... Het drama is het. Ja, gezellig, top. Helemaal, alle artiesten onder elkaar, mensen erbij. Ja, je hebt er niks aan die jongens, echt maar. Je neemt ze mee. We gaan straks de nieuwe single opnemen, dus die komt einde van de maand komt die uit. Nou, we zijn er met een nieuw album bezig, dus komt eraan. Hoe gaat de nieuwe single heten? Ga nu maar weg. Ik wil niks zeggen dat je nu weg moet, maar zo heet het. Mijn vrouw heeft de tekst geschreven voor de dames. Ga nu maar weg. Weet je, anders word ik echt verliefd op jou. Dus het komt helemaal goed. Nou, we zitten dit jaar ook 25 jaar in het vak. Dus we zijn bezig met het organiseren van een nieuw feestje. Kan je daar al wat over vertellen? Nog niet, want ik weet nog niet waar het precies gaat gebeuren. Dat is een beetje afhankelijk van wanneer het gaat gebeuren en of er dingen vrij zijn natuurlijk. We zijn aan het informeren allemaal, dus we zijn alles aan het opstellen, dus het gaat allemaal goed komen. Wat zou je zelf graag willen? Ja, dat zou ik graag willen. Ahoy natuurlijk. Ahoy. Ahoy. Arena. Ja, ik heb natuurlijk 2 keer de Heineken Musical gedaan en sowieso vind ik dat een mooie zaal, maar ik heb nog wat andere plannen en ja, ik moet even kijken of dat mag. Of het mogelijk is. Maar te zijn het uit hoor je dat zo snel mogelijk van me. Verder had je onlangs een aantal kandidaten van de Sterren Academy bij je op bezoek in het café. Hoe was dat? Nou, dat was erg leuk. Echt leuk. Jongens en meiden allemaal een beetje zingen dan erbij. En, het was ontzettend gezellig. Volle bak. En die jongens en meiden zingen natuurlijk. En ik was een beetje juryachtig. Dus, spannend hoor. Maar in ieder geval, ja, was leuk. Ze hebben het zelf ook ontzettend naar de zin gehad, geloof ik. Dus.